Tales of the Shire, a The Lord of the Rings game, is een game met een rocky road als het om de development gaat. Vorig jaar mei werd aangekondigd dat Take-Two Interactive van publishing label Private Division af wilde. Hierdoor leek het alsof het label het niet zou redden tot aan de release van deze game. Mede dankzij de verkoop van de publisher en een mogelijk misgelopen Netflix-deal werd de game meermaals uitgesteld. Begin november 2024 werd gemeld dat Private Division door Take-Two Interactive was verkocht aan een onbekende koper. Begin 2025 werd bekendgemaakt dat de koper Haveli Investments was en dat Tales of the Shire zou worden gedistribueerd door een nog te noemen label. Maar inmiddels is de game uit en verscheen deze gewoon met Private Division als de publisher. Als je ooit de boeken van Tolkien hebt gelezen of de Lord of the Rings films hebt gezien, dan weet je waarschijnlijk wel dat het leven van een hobbit een heel simpel, zorgeloos en fijn leven lijkt te zijn. Het is daarom misschien helemaal niet zo gek dat Weta Workshop dacht dat dit zorgeloze leventje een mooie basis zou kunnen vormen voor een cozy life sim die zich afspeelt in de Shire. En dat is dus precies wat Tales of the Shire, a Lord of the Rings game, biedt. Creëer je eigen hobbit en waag je aan activiteiten als het bewerken van het land als boer, het verzamelen van bessen, vissen, tuinieren, koken en meer. Zoals het hoort heb je ook je eigen hobbithol, jouw huis. Deze kun je volledig naar eigen smaak inrichten met diverse meubels en woonaccessoires. Daarnaast kan het ook worden gebruikt om gewassen en bloemen op te slaan en etentjes te organiseren met andere hobbits. Dankzij een dynamisch weer- en seizoensysteem kunnen dagelijkse routines hierdoor worden beïnvloed. Het is echt een beetje Story of Seasons, maar dan in de wereld van Tolkien. Het is echter ook weer niet volledig te vergelijken, want het romancen van characters is niet iets wat je kunt doen in Tales. Dit vond de ontwikkelaar namelijk niet bij de toon van de game passen. In plaats daarvan wilde zij zich richten op de vriendelijke kameraadschap waar hobbits onbekend staan. Help jouw hobbit community samen te brengen om het kleine plaatsje Bywater om te toveren tot een heus dorp. Sluit je aan bij de hobbits en ontdek ook andere bekende gezichten in Tales of the Shire, a Lord of the Rings game. Goed nieuws voor de verzamelaars onder ons. De game komt namelijk uit als een fysieke release. Deze bevat uiteraard de game, een speciale coversleeve, een kaart van Bywater en een code voor de officiële soundtrack. Die ga ik als Lord of the Rings fan natuurlijk meteen in huis halen. Ga je fysiek, dan moet je wel iets langer wachten nog. Die editie verschijnt namelijk op 8 augustus. Neem jij deze zomer je intrek in de Shire? Laat het weten in de comments. En ben je benieuwd naar meer van dit soort video's waarin ik games volledig uitlicht? Bekijk dan zeker even de Wat jij moet weten over playlist, waarin je in één video alles leert over de grootste games. Vergeet niet te abonneren, klik op dat belletje en laat een like achter als je iets aan deze video hebt gehad. Maandag 4 augustus ben ik er sowieso weer met een nieuwe aflevering van Inside Monthly. Ik hoop je dan graag weer te zien. Tot volgende maand.